Nou, wat een gezelligheidje, hè? Tuurlijk, wat een drakken, hè? Ja, wat een drakken, hè? Ja. Wat, is het leuk? Is het leuk? Gezellig, hier? Nou, ik vind er niks onder zo. Nee? Nee, traditie maar gewoon traditie blijven. Dus Ja, maar inmiddels is het demonstreren net als een traditie. ja, maar dan moeten ze gewoon maar ophouden, ja. Ja? Ja, vind ik wel. Maar dan kijk je wij rennen, hè? Dan kijk je uit de oorsting in. Ja, ik zet eigenlijk te wachten op mensen die hier Delzoen komen. Dus, Oh, ik ben gewoon even als wachtende. ja. Oké, ja. Maar heel poppenkast daar, hè? Ja, dat ook, ik vind gewoon dat ze moeten de mij ophouden. Jongen. Traditie maar gewoon traditie blijven. Ik zou er eigenlijk niks aan vinden. Nee. De verpeste sfeer zo? Ja, vind ik wel. Oh. Van het hele feest dan of alleen nog voor Joert? Nou, voor het hele feest in feite. Oh. Dat het maar gewoon zo blijven zoals het is. Want joh, zo'n witte Piet, dat is niks voor jou. Nee. Verhoort dat wat om het feest? Ja, dan is het niet meer de traditie zoals het is. Oké. Ik ben zelf ook wel qua fun en zo verklaar ik me dan ook wel als Zwarte Piet. Dus, Oh zo. Je bent zelf ook wel Zwarte Piet. Ja. Maar ik denk dan soms ook wel eens van, nou, had je geen Zwarte Piet meer had, het is lekker makkelijk om te verklaren. Zeg, je kent wel die zwarte band dan onder Nee, elkaar. dat is wel zo, maar traditie maar gewoon traditie blijven. Ja, oké. Wat denk je, zou je daar nog met morgen in dan net voor Riegert? Vond je nou wel wat... Ja, ze hier al krijg al gewoon wat wijsturen. Ja. Nou, ik krijg zelfs planetair gebeurd, dat lukt niet. Nee, dan weet je ook allemaal, die wordt van mij sommeerd om je bij te gaan. Want ik weet niet wat er gebeurt, maar die wordt misschien fouilleerd of zo, die man. Die wordt even in je wij hellen hier uit het geheel. Die wordt even betast. Maar ja, betast. Fouilleerd, zie dat, hè? Dus ja, hè? Dus dan binnen toch wel even wat preventieve handelingen hier. Vorige Riewiet, ja, vorige Riewiet vond ik wel even. Echt wat Cambuurmeisjes van hooligans zijn ze. Oh, ik kreeg ook hier voor. Ja. Ja. Ja, ik ga met mezelf afsprutsen en dit hier beloof ik wel langer jaren. Oh, dat wel. Ja. Maar als die nog een meest te wachten, als die nog aan het komen, dan mag je wij. Ja, dat is wel zo, maar als ze net komen dan beloof ik krijg ik nog even wat langer. En, Ja, zo ja. was ik ook wel lekker in huis, dat is waar. Ja, dan had ik ook een beetje sensatie. Ik denk, ja, ik feest je ook voor de sensatie eigenlijk. Hè. Ik, ja, zo is het eigenlijk maar krijgen. Hè. Ja. Waarom ben je roos? Sensatiezoeker, ik ben echt een sensatiezoeker, joh. Voor de meesten kom je van mij gewoon af voor de sensatie van mij gewoon. Voor mij. Want ik wil dat je er niks om vindt zo'n demonstratie, dan mag je er vooral een beetje in gaan, denk ik dat. Nee, dat heb ik. Altijd. Hè? Nou ja, stel je het nou in een paar, ik vind het nog bedikken. Dat kan normaal ook net, maar. Nou ja.